Wat is nou dingen, Shinky? Ik ga klem zitten met de heftruck en de voet tussen de dokken zien. En ja, nou zware blessure. Ja, het is hier gebeurd, hier achterin in de garage. Maar hoe haast het nou krijgt voor elkaar gewoon? Hoe krijg je nou die voet vast tussen een cassine en een heftruck? Nou ja, ik stapte van de heftruck af en op dat moment begon de heftruck achteruit te rollen. En ja, toen kwam ik tussen het cassine en de heftruck klem te zitten. Ja. En toen? Ja, dan werd je voet uiteindelijk gewoon plat drukt. En ja, dat is net bevorderlijk voor die voet. Uiteindelijk zie ik maar heel kort klem, omdat ik steeds maar samen met de heftruck terug de cassine drukt was. En toen, toen stond ik buiten en toen stond ik al vrij. Maar ja, die korte impact die wel heel heftig. Voor dat ziekenhuis, wat constateerden ze daar? Ja, dat de foto's en alles lieken we gewoon goed. De botten winnen allemaal heel en de gewrichten winnen allemaal net beschadigen. Dus dat weer allemaal wel positief. Maar de spier, op een echo koest je dat de spier flink beschadigd weer. En dan hebben we juist Rodijk nog een MRI-maatje litten. En daaruit bleek wel dat er flinke spierschade weer. Is het even toch een einde carrière? Nee, zolang alles nog heel is, dan denk ik dat je er gewoon van herstellen kan. En Joet is meer wel de bevestiging, jong, dat het gewoon op natuurlijke wijze weg gewoon herstellen kan. En dat het uiteindelijk voor een aantal weken gewoon weer goed werken kan. Ik begreep dat de arts zei Santol weken en dat is toosharest. Ja, zet je mij zijn van zij is dat tot weken, maar ja, dat klopt. Maar ik heb wel vaker artsen versteld steen litten, dus ja, we worden daar net van uitgaan, maar laten we het wel op hopen. Ja, maar het EK, dat is natuurlijk wist. Dat is te kwad. Maar dat schiet even de rekening in 12 weken. Dat is precies het WK ongeveer begin maart, 8 maart, Leukum in Holle, WK Sofia. Is dat voor jou dan nog heel betingst? Ja, dat weet ik net. Dat leidt er aan. Ik moet nog 4 weken mijn brezen rennen en dan uiteindelijk net volle dwang. Of ja, ik kan net echt trainen, sowieso mijn linkervoet net. En dan na die 4 weken dan beginnen we weer naar een schemaatje en dan gaan we zien hoe de groei van de spier is. En als die dan weer dusdanig aangegroeid is en dat ze dan sinds kennen van de kerstweer beginnen te trainen, dan beginnen we te trainen. En dan is het natuurlijk, dan binnen nog 8 weken oer en dan kan er natuurlijk een hele hoop gebeuren. Sterkte. Dankjewel.